Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. In deze aflevering, ze hebben een ek af. Uit Kerkroor, Ummer de Never. Het is een huwelijk. Met ups en downs en heel veel ups. Heel veel hoogtepunten, af en toe een dieptepuntje. En geven en nemen en vooral veel nemen. Toch? Ja, ik zie het niet als huwelijk, maar goed. Het is natuurlijk... ja. Ik word er al bang voor, nee, maar ik ben het met Mark eens. Met Mark eens. Ik ga, je bent hartstikke veel huwelijk, maar dan moet ze toch goed huwelijk. Daar kan ik het niet over hebben, voor huwelijk. Dat is in ieder geval de enige zesmansrelatie die ik heb. Ja, dus inderdaad. Ja. Dat is lastig zat. Ja, het is wel een hele tijd. Ja. Weinig repeteren. Spanning. En actualiteit opzoeken, grenzen opzoeken. En proberen het maximale eruit te halen uit de verschillende karakters die er zijn eigenlijk. En als het allemaal dezelfde mensen zo zie, zou het waarschijnlijk niet zo lang volhouden. En daarvoor spelen we elk jaar alsof het laatste seizoen is in principe. In het verleden, wanneer ze afscheid namen, kroeg ze altijd een medaille. Dus we hebben al medailles gekregen van die... Gouden horloges. De zilveren buut. Dat was een mooie. En wanneer ze de tweede keer afscheid namen, dan kreeg ze ook nog geld, maar daarna werd ze ongeloofwaardig. Dus nu doen we dat ieder jaar. Dus we hebben ook een jaarlijks afscheidsconcert doen. Het is net het typische LVK-bandje. We moeten het echt aan van de live optredens, van de bühnes, van opkomen, 1 minuutje opbouwen en direct gas geven, zou ik maar zeggen. En altijd live spelen. En dat is net echt het normale, zou ik maar zeggen, mainstream carnavalsgroepje. LVK-bandje? Ja, LVK-bandje. Beschrijf dat eens. Mainstream. Dus dat ze zegt van ja, dat zijn liedjes die altijd Gidderingen en Limburg mee zijn. Dat is niet zo. Dat is soms een beetje meer voor de mensen die het grapje begrijpen of zo. Het is niet dat het voor iedereen is. Soms, ja, en dat is ook niet erg. Die moeten er ook zien. En dat vullen we. Dat gat, dat grote gat, dat vullen we in. Ja, alweer. Wat vroeger echt de echt specifieke carnavalsliedjes waren, is dat nu toch echt gegroeid naar inspringen op de actualiteit, de grenzen opzoeken. Dus ja, welke lui bedient ze? Is het een niche-markt, of... Maar wat we natuurlijk hebben metgemaakt in 33 jaar, is dat we echt van specifiek kerkraden. En dat alleen mag, hè, want er zitten maar 33.000 kerkradenaren. Dus er zitten maar 33.000 lui die zich eigenlijk kunnen verstaan. Dat van de boete zijn getreden Limburg in. En dat eigenlijk de Limburgse carnaval zich veranderd had. En dat er dus al die steden zich meer zijn gaan kruisbestuiven. En dat ze ook als kerkraadse band in Maastricht kunnen optreden. Of de Maastrichtenaar in Kerkroo. Dat is zeg maar toch in die loop van de jaren zo gegroeid. Want Vuur had een keer voor de eerste keer in Maastricht moeten spelen. In de Maastrichter Staar worden toen dat tijd. Nou, dat waren alleen maar boer. Nee. Of verloren dat ooit toen? Maar dat had wel ook radio en tv enorm bij bijgedragen. Waardoor we ook een fanclub kregen, niet in Kerkroo, maar in echt. Ja, toen dacht ik echt, dat Vuur het beroemd in echt zijn. Nou, dat is fantastisch toch? Dat is toch in P echt, ja. Dat wordt toch wel denk ik een bewijs van, hey, we zijn over de grenzen gegaan en dat het meer een Limburgs fenomeen is geworden.
zo weer allemaal zitten! Hij weet, Camille, ik zo weer in de film. Het gaat ik maar de zee, wat de nog goed vanuit! Allemaal! Maar de zee, wat de wereld in. Hey, Camille, ik zo weer in de film. En het wijs in Camille, ik zo weer in de film. Hey, Camille, ik zo weer in de film. Ik sta niet maar de zee, dat de wereld weer zit. Ik sta niet maar de zee, dat de wereld weer zit. Hey, Camille, ik zo weer in de film. Hey, Camille, ik zo weer in de film. Hey, Camille, ik zo weer in de film. Ik sta niet maar de zee, dat de wereld weer zit. Ik sta niet maar de zee, dat de wereld weer zit. Camille, Camille, Camille. Gevestigde oorlog op de kool nemen. En een geertje En er heel dan veel, ja. had moeten geloven aan een Camille Eurlings die eigenlijk in een nummer bekritiseerd werd in het liedje dat het allemaal fout ging met de files, maar dat dan omarmt en dan denkt, hé, wacht eens even, daar gaat het voor meedoen. En dat is dan ook iemand die dat had begrepen. Snap je? Dus de humor eigenlijk, dat is eigenlijk echt een satirisch nummer, maar dan door daarin mee te gaan, zegt, hé, dat is wel een erg leuk nummer. Ja, dat vond ik wel heel sterk, want in principe... Ja. Vooral een nummer van Carnaval in de Verkenstal over Big Benny bijvoorbeeld. Ja, nou, Big Benny had voor echt gebeld van Benny. Vind je het goed dat we zo'n nummer met die gemaakt? Of Big over die, Benny. Het begint over Big Benny, over het verken. Ja, Benny vond dat erg leuk. Maar goed, als ze hem nooit had gebeld, dan hadden ze misschien goed gebracht. Hadden ze misschien een probleempje gekregen, snap je? Nou ja. Ich stond net bij de Flappetap, ich wusste de Code nicht. En de Räuber, der sagt, hinter mich, geef mich dat Geld mal mit. Ich sah, dann hältst du mich kaputt, ich bin doch noch quiet. Geef mich even die GSM, hast du nog even Zeit? Ja, ik herinner me nog het optreden wat Stig in een ziekenzaal in de binnenkant. En Nee, dat was een oudere... Bejaardenhuis worden. bejaardenhuis. Een heel spontane begroeting deed en die toch net zo goed voor. Het was iets in de traan. Het had iets met formaline te maken. Ik zou het heen niet nemen. Nee. Nee, maar dat had niks met het optreden te maken. Ik dacht voor de Noord niet meer overkomen, dat kennen we. Ja, maar het enige vuur wordt dat de helft het niet verstangen. Ja, dat wordt vuur. Boven de 80. Ja. En dat publiek verjongt zich ook elk jaar, dus wat dat betreft weet hij ook niet jaren nagedragen. Dat houden vroeger wel aan zich, moet ik zeggen. Dan houden zich het bedacht toe en dan gaan we dat uitproberen zonder ons te vertellen. En meestal pakken dat gewoon uit, maar niet altijd. Nee, niet altijd. Nee. Maar dat is wel immer het spannende en dat is er nog steeds van immer dan neer, dat we ter plekke heel veel improviseren. Ja. En met het publiek spelen. En dat maakt het leuk. Niet dat nummertje spelen. En dat kan natuurlijk omdat voor live spelen en een normale bandartiest moet altijd het cd'tje gewoon afspelen of afzingen wat er bij zich had. En veel kan het compleet, zeg maar... Midden onder een nummer stoppen, stilleggen. Dat is het mooie van live. Dus je kan veel meer inspelen wat er in de zaal gebeurt, op de dynamiek van zo'n zaal. Ja, dat had ik altijd bijzonder waardevol gevonden. Is het. Wat is dat nou hier ik de boe? Aan de Janse zaal huur ik alleen maar Dan doe ze. Wenn de nummer goed dan misleeg niet wil vloeken, dan moet ze die nummer pakken uit Venlo. Ja, daar zit alleen maar winnaar. Ja, weer dan. Dat weet ik. We hebben vroeger een voorbeeld. We hebben vroeger met z'n tweeën de optocht van, ik geloof dat ze er ook eens bezig geweest in Kerko, de optocht van commentaar voorzien. En dan begonnen we om 12:30, terwijl de optocht dan pas om 3 uur kwam. Begonnen we met het publiek te vermaken. En dat ging dan gepaard met een glaasje apfelkorn en dan zachten we tegen het publiek. Jongens, het kan zie je dat we om 3 of om 3:30 of om 4 uur bepaalde dingen kunt zeggen die je niet over de beugel kent. Dat kan. Dus wanneer je door niet tegen kan, moet je nu gaan en zo is het op het podium ook. Ja. Verzoeken de grenzen op en door veel improvisatie kunt er ook wel eens geen uit dat ze denken, Ja, lukt niet altijd, maar dat maakt het spannend. Want anders is het elk jaar hetzelfde liedje, maar het hangt vooral natuurlijk dat we de greatest hits moeten spelen. Dan moet het juist van die andere dingetjes komen om het spannend te houden.
hebben het proberen te verklaren en hoe te leggen en wieso en wat er gebeurd moet zijn. En daar hebben we natuurlijk allemaal ideeën over en daar praten we over. Ja, maar het wordt wel een vreselijk gebeuren. Weet je, de best dat niet gewend dat je op zo'n leeftijd iemand had die er bewust uitstapt door het leven. Hè? En dan dat ze dus eigenlijk zo jaren has gekend in spas en in dynamiek en een hele creatieve geest. Dat door dus bij iemand, zonder dat ze het weet, eigenlijk gaat gebeuren in zijn geest, waardoor hij het niet meer ziet zitten. En ook die band die eigenlijk zijn levenswerk wordt, dat gewoon, dat de cd's verkocht en weet ik wat allemaal, alles, van alle spullen uit de wereldse zeg maar, afstand had gedaan, om dan uit het leven te stappen met vrouw en 3 kinderen achterlaten. En dat wordt voor ons eigenlijk onbegrijpelijk. En daar hebben we eigenlijk heel veel moeite over met gehad om dat een plekje te geven, om dat te begrijpen wie dat kan. En wat er gebeurd is. Ja. Zoals bijna zeggen, het einde van Immer door Never wordt ook zo'n beetje het einde van jou. Ja. Ik heb immer het idee gehad, we van dit gestopt worden voor de zoveelste keer. Want toen we over echt een afscheidsrevue, hè, dat wordt eigenlijk een definitieve punt. Ik denk dan dat het jou ook nog geweest wordt. Het wordt een drijfveer, het wordt, jou wordt muziek, jou wordt Immer door Never. Ja, nee, doe dat! Laat ik jullie! Du zit naar bovenaf met die standaard. Nee, doe dat! Nee, doe dat! Du trekt zo lang wie de hoofd van de dag. Jo is voor het leven gestart op 1 januari. Dat seizoen, wat we toen nog gedraaid hebben, dat seizoen zeker. Ja. Ik word tenminste heel erg emotioneel. Het heeft het er zonder meer toe bijgedragen dat ze zich veel bewuster is van dat het eindig is allemaal. Ja. Ook ieder optreden en ook deze band. Het heeft een begin en het heeft logischerwijs dan ook een einde. Maar dan krijg je natuurlijk een nieuwe dynamiek als ook andere mannen weer toetreden, zeg maar zeggen. Dat is natuurlijk wat normaal is, want we zijn dan de oud-gedienden. En Bart en Dennis en Roger, die dan ook zogenaamd de jongere garde, die ook al 7 jaar meedraaien. Of 10 jaar meedraaien. Nou, dan misschien is het wel zo dat voor van een echt leuk optreden meer bewust werden zijn. Ja. Dat zou wel eens kunnen. Ja. Dat is van wie ze zegt, gewone kom af. Ik deed ze niet, dat is zwiegen wie het giraaf. En had bij ons jennen zin, dan is het dat bescheid. Vieren is die stimmung, zit daar af en ongereed. We hebben het redelijk druk, maar we hebben ook met elkaar afgesproken dat we maar in een avond per week, per weekend optredens aannemen. We gaan geen 50 big bandies optredens meer doen, dat krijgen we niet meer geregeld. Dat is top, jaar op jaar, het is niks zwaar. We zijn de bekendste band die je de redding kent. Ik denk de Gouden Narkap, daar hebben we sowieso niet meer opgerekend. Maar we waren een moment een stuk om echt te stoppen. En zolang dat we die kap nog niet hebben, kunnen we ook niet stoppen. Maar het is wel een erkenning. Ja, we worden wel heel erg vereerd en verrast. En vooral omdat hij maar 1 keer in de 4 jaar werd verleend aan carnavalsartiesten. Normaal is het dus altijd de gulden humor. En dat zijn dan belangrijke mensen die eigenlijk niks met carnaval te maken hadden. En de Gouden Narkap is dan specifiek eigenlijk voor onze doelgroep. En dat maakt het zo speciaal. Ja, dit mag gewoon op de overlijdensadvertentie erbij, snap je? Dat zal dan ook zo lang duren. Maar... Ja.